Hallo schat. Wakker worden. Ja, hoor. Ik ga de koffie zetten. En dan mag Thea nog even lekker blijven liggen, of? Ja, die meurt al door tot ik er straks roep. Kijk, je moet eerst wat in mijn maag hebben. Voordat ik die hormoonpillen mag gebruiken. En dan straks nog bij de douche om ga ik een pleister hier om mijn bil plakken. En dat zijn dan de estradiol. Dat zijn de vrouwelijke hormonen. Heb je lekker geslapen? Ja. Goed. Gaat dit elke dag zo lief? Ja, absoluut. Ja. Echt waar? Ja, absoluut. Ja. Nou, kom je dan? Hoe lang zijn jullie nou samen, Thea? 50 jaar, hè? 50 jaar samen. Oh jee, mag wel gaan sparen. Gaat geld kosten, dame. Je zegt altijd dame en zij. Ja, soms dan vergis ik me nog wel eens natuurlijk. Maar ja, dat is logisch, hè. En als ik pijn heb, zoals ook als ik dus met die rug zat en ik stond niet goed op. En dan was het, oh Jantje, Jantje. En dan zei ik ook, mag je niet boos worden, want dat zit toch in je natuurlijk. Daar kan je niks aan doen. Dus dat, Jantje, zo heet de bronje. zo heet de Bronje voor, heet de Jan. Ja. Hé, schat. Je zou straks nog even naar Hans gaan. Nog opmaken en me aankleden. En ik ben er niet met een half uur, dan ben ik nu weer niet gelijk klaar. Hoe lang ben je daarmee bezig normaal, bronje, om te tutten? Nou, ik ben met in totaal al 3 uur bezig. Ja, je lippen moet je helemaal, ik doe dat met lippotlood, want als je maar ietsje eroverheen gaat, dan is het al verknoeid. En dan moet je bij gaan werken, maar je kan er niet afhalen, dus je moet er alleen bij doen. Thea, geef jij wel eens advies? Ja. Ik vind wel dat ze er goed uit moet zien. Ja? Ze is, ze gaat ook eigenlijk nooit de deur uit zonder dat ik gezegd heb het is goed. Want ik wil gewoon dat ze er goed uitziet. Ik was nog in de Lelleboot toen ik al laatst was met al die vrouwen. Met een van die vrouwen raakte ik in gesprek. Maar ze vonden me allemaal mooier uitzien. Nou, je had een mooi hoofd, want die oorbellen en die ketting, dat was leuk gewoon. Dat was wel aardig. Maar voor de rest, als je op had moeten treden, had ik gezegd, hé, dame, Je hebt ook borsten, hè? Ja, daar ben ik heel erg trots op. En het komt van de estradiol, hè. De hormonen. De vrouwelijke hormonen, die zorgen dus dat ik een andere vetverdeling krijg. Dat mijn borsten groeien. Dat ik zachtere huid krijg. Dat ik ook een paar nadelen heb. Ik raak 30% van mijn spierkracht kwijt. Want vrouwen hebben 30% minder spierkracht. Ik ga ook ruiken als een vrouw, want het werkt op je hersenen. En dat werkt weer op je zweetklieren. Maar wil je het hele traject doen? Ook met de bol? Nou, dat geef ik even geen antwoord op. Nee? Nee, Dat weet je nog niet. kan ik even niet doen, nee. Oké. Ik zal je straks misschien wel vertellen. Oké, nou, dat is goed. Het is karaokeavond vanavond, hè? Ronje? Ja, maar ik zing wel mijn eigen liedjes.
Want de karaoke, daar vind ik niet zoveel aan. En toen heb ik gedacht, nou, ik maak zelf een paar liedjes. Nou is een liedje over de Lellebel geworden. En ik heb een levensliedje gemaakt over mezelf dus. Is je een beetje bij stem? Nee. Daar kan ik niet over oordelen, maar ik ben wel een fan van haar. Maak een dubbele wodka zonder Dat water. is enkele werk. Dubbele vodka? Ja, want ik ben een beetje verkouden. Dan maakt mijn stem een beetje los misschien. Ja, dames en heren, we krijgen natuurlijk weer een fantastisch optreden van niemand minder dan onze eigen Bronja. En een warm applaus, Bronja! Ik zou zeggen, ga je gang meid, want hier komt hij. Ik ben nu een dravo, zo ga ik door het leven en kan nu als dravo en als vrouw gaan beleven. Ik voel mij bevrijd, zo gelukkig en voldaan en hoop op een plekje in dit aardse bestaan. En dan zie ik nog meer van ons in petto. Wat een enthousiasme, helemaal geweldig. Ja, dames en heren, het is natuurlijk een karaokeavond in de Lellebel. Je was wel lekker bij stem, hè? Nou, het viel wel mee, ja, een beetje, ja. Door de wodka, hè? Ja. Dus. Kom je vaak laat thuis, Bronja? Jawel. Ja? Eens. Wel één keer in de week. Ja, dan ga ik naar de Lellebel. Ja, en de Lellebel begint het pas laat natuurlijk. En hoe laat wordt het dan? Uur of 3. 2 of 3 uur. Maar ik heb nog nooit geen last ondervonden hoor. Nee? Nee, maar ja, je moet wel op je vive wezen. Kijk, hier woon ik. Dit is mijn deur. Er brandt een beetje een lichtje. Wel te rusten. Slaap lekker. Dankjewel. Ik droom van jou en ook van jou. Doei. Ze is echt goed bezig hoor. Dat vind ik zo knap. Daar heb ik zoveel respect voor. Ze is echt zo lenig als een oude aap. Kijk, wat ik nu doe, dat doe ik normaal 20 keer. Maar voor jullie doe ik het Je moet maar wel goed ademhalen, hè? een keer of 4, 5. Hoe doen jullie het nu in het huishouden dan? Nou, dat laat nog wel eens wat de mensen over. Ja? Daarin is ze nog steeds een man eigenlijk. Nou, niet echt, maar kijk, ik heb dat natuurlijk mijn hele leven gedaan, hè? Ja. En ik ben natuurlijk een bij de hand de tante wat dat betreft. Ja. En dan doe ik het gewoon. En dan wil ze wel helpen. En dan doet ze het wel eens. En dan doet ze het niet naar mijn zin. Oh, en dan ja. zeg ik, schat, laat het nou maar zitten. Want waar jij een half uur over doet, dat ben ik met 5 minuten klaar. Want dat bewonder ik zo in haar. En zo nu met bitterbank ook vloep, vloep, vloep en het is alweer klaar. Ja. Dat gaat allemaal zo snel en allemaal bijna. En dan denk ik, ach, ze heeft andere kwaliteiten. Ze doet lekker de boodschappen waar ik heel erg blij mee ben. En ze gaat eens naar zolder en ze knutselt eens wat als er iets kapot is. Nou, dat zijn toch allemaal dingen die... ik zou het niet graag uit handen willen geven, zeg. Want hoe oud ben je nu precies? Of mag ik niet aan een vrouw vragen, hè? Nee, maar mij mag je wel. Ik ben 76 pas, dus dan moet ik toch kunnen. Hier naartoe, want dit is ook voor mij gemaakt dan. Zie je wel.
Zo, en dan gaan we nu een van de belangrijkste oefeningen doen die ik doe. En dat is de oefening voor mijn bosjes. Voor die bosjes. Kijk, en daarom hebben ze dit paaltje ingemaakt. Hij staat al 100 jaar, maar toen hadden ze al gedacht van... hé, hier komt Bronja te wonen en moet een paaltje maken hebben. Oh, en daar worden ze stevig van. Ja. Wat zeggen de buren als ze je zo aan de gang zien? Maar die kennen dat. En waarom? Wat je uitstraalt, krijg je terug. Ik doe gewoon erover. Ik ga niet gauw weg sprinten als ik iemand op de trap hoor. Dan ben ik hier gewoon. En dan denken ze de eerste keer, hé. En de tweede keer is het al gewoon. Weet je. Nou, dit doe ik daar niet. Totaal. We gaan in de zolder. En dat was vroeger mijn geheime kleedplaats, want toen wist hij nog niet van mijn geaardheid en zo. En ik kocht dus kleren bij het Waterloopplein. En die verstopte ik allemaal op zolder. Toen heb ik ook stiekem een spiegel in een kast gemaakt. Dat was wel ongelukkig. En in de tijd was ik me boven aan het verkleden en dan moest ik wel heel scherp luisteren of er niemand aankwam natuurlijk. Ja, en dat was... En daarom, als je uit de kast is bevrijdeld, dan hoef je het allemaal niet meer te doen. Ja, dan hoef je geen geheimnissen en zo meer te doen. Dus, dat zijn hele steile trapjes, hè. Ik heb dat denk ik nog niet zo heel erg lang, maar ik denk wel een jaar of zo. Ja. Vermoed ik. Denk ik, ja, ik ken niet alle precies op de datum en zo, hoor. Zo. Dit is jouw plekje dan? Dit was mijn plekje, ja. Voelde je je dan niet enorm rot? Als je hier zo stond? En... Nee, ik voelde me niet rot, wel opgewonden. Maar ik was wel bang dat ik ontdekt werd. En hoorde je wat aan de trap? Hoor ik wat? Nee, hoor nou. Zo weet je wel. En dat is natuurlijk een hele nare ervaring. Hier En als Thea dan vroeg wat je aan het doen was boven, wat zei je dan? Nou, dus toen heb je nooit gevraagd, geloof ik. Nee? Nee, want ik deed als zij er niet thuis was of weg was of zo, weet je. Kijk, is die spiegel die dingen. Dus echt letterlijk uit de kast komen dan bijna, hè? Zie je wel, maar ik kan er niet helemaal in staan. Dus ik moest altijd weer zo een beetje met mijn kleren doen en zo. En hier hingen dan jurkjes? Nee, die had ik overal in dozen verstopt en zo. Had je dan jurkjes en rokjes van Thea gepikt? Of? Nee, heb ik nooit van Thea heb ik rokjes of jurkjes gedragen, nooit. En ik had het dus op het plein gewoon. Ja, ik had allemaal rokjes en dingetjes van het plein. En later, toen hadden we geen plek, heb ik hier dit gemaakt. Een afdakje gemaakt, zie je wel. Zo. En hier hangen dus allemaal zomerjurkjes eraan. En straks weer de winterjurkjes. En in deze dozen zit ook de nodige kleding. We hebben ook veel lol, hoor. Ja. Ja, we lachen veel. We huilen ook veel, hoor. En we praten heel veel, want we hebben ontzettend veel humor. En dat hebben we ook altijd gehad. En dat is goed. Je zal maar zeggen, alle facetten van het leven, dat zit hier in dit huishouden momenteel. Maar wanneer besloot je het dan aan Thea te vertellen? Nou, het wordt ook best onhoudbaar. Je moet het vertellen, of je wil of niet. Ook je dank van binnenuit dat je het moet vertellen, maar ook de hele situatie wordt voor je onhoudbaar. En ja, dat moment komt gewoon. Maar had je dat als kind eigenlijk al? Dat je Nee. voelde dat je vrouw was? Nee, ik heb het altijd weggestopt. Ja? Kijk, ik kom uit de jaren 30. En toen was het helemaal niet bespreekbaar natuurlijk. En ik had een heel overheersende vader, die was bij de politie en een voorbeeld zijn van andere kinderen. Dus dat is toen zo diep weggeramd eigenlijk. Kijk, dit bijvoorbeeld zie je wel. Het hangt in die kleding. Een beetje Zakken allemaal. glitter en klemmer. Ja, dit is een cocktailjurkje. Mooi hè? Ja. Dit is een slipje aangeven en dan geef maar een stringetje. Ja, die tijger zeker, hè? Ja, die tijger. Ja, nou je krijgt een teentje, want het is koud. Alsjeblieft, aju. Ja, nou zo gaat dat. Ja. Thea, mag ik een broekie? Thea, ik ben mijn hempie vergeten. Thea, doe mijn elastiekje van mijn BH'tje even naar beneden. Thea, wat moet ik aantrekken? Jezus, dan zeg ik, schat, hallo. Ik ben ook vrouw, ik vraag ook niet aan jou wat ik aan moet trekken. Hoor je dat, wat ze allemaal zegt? Nee,
Ik wil het niet horen. Dat ze je alles aan moet geven, dat je altijd alles kwijt bent. Ja, maar ja, dat is ook zo. Maar ja, ik weet niet hoe dat komt. Ik denk dat het wat met de leeftijd te maken heeft. Ja, ze kan gewoon niet zonder me. En dat zegt ze dan ook. En dan zeg ik wel eens, wat moet je nou zonder mij? Ja, ik weet niet wat ik zonder jou moet, want dan ben ik helemaal niks. Nou. Maar slaapt Bronja nou met die pruik tegen jou? Of? Ja. Ja, weet je. Ja, ze is altijd vrouw. Ja? Ja. Ja. En soms ja, soms dan gaat hij ook wel eens af natuurlijk. Maar dan eigenlijk, in principe wil ze dat niet. Nee. Nee, nee. Het is jammer dat de eigen haar eigenlijk wat dun is. En dat zou niet natuurlijk meer kunnen groeien en kunnen vallen. Hoewel ze vroeger een vreselijk mooie kop met haar had. Heb je dat gezien? Op onze foto op de kast. Zo. Kijk hier. Waar? Pak hem eens. Hier zo. Kijk, dat is onze trouwfoto. Oh ja. Ze had een heel mooie kop met nou, donker, zwarte krullen. Hallo Bronja. Hallo. Alles goed? Ja, lekker. Kijk, als ik hier ben, heb je het altijd goed. Er vallen alle zorgen van me af. Mien op de fiets. Ik heb het altijd zo druk. En ik vergeet me eigen nog wel eens. Ja. Ik moet de mensen en de dokter zegt zelfs, je moet eens wat liever voor jezelf worden. Maar is dat ook omdat je zoveel zorg voor Bronja hebt nu op dit moment? Ja, ook wel. Ik heb ook meer werk aan de, met haar, over haar. Ik ben ook bezorgder geworden. Dat als ze alleen naar de lel gaat en zo, dan ga ik naar bed. Maar slapen, dat kan ik gewoon niet. Want ik wil, als ik de sleutel in de deur hoor, nou dan ben ik bij wijze van spreken onder zeil. Dan ben ik weg, maar dan is ze weer veilig thuis. Ja, dat weet ik ook wel. En waar ben je dan bang voor? Nou, dat ze er aanspreken of dat ze agressie gaan doen of dat ze er de pruik van de hoofd aftrekken of dat ze er uitdagen of zo voor een confrontatie en dan, oh, ik heb soms gewoon de zenuwen. Nou, en dan Is heb dat ze wel eens gebeurd dan? Nee, nooit. Nooit. Gelukkig nooit. En dan komt ze heel enthousiast binnen en dan ben ik natuurlijk al half bewusteloos. En dan is het moppie, moppie, slaap je al? Ja. En dan zeg ik wel eens, ja, ik slaap al. En dan weet ze dat ze me dus niet moet storen. Maar soms dan ga ik opzitten, want dan heeft ze weer wat beleefd. Dit is mijn hoekje van de mensen die om me geven. Of zijn er veel mensen afgevallen? Ja, er zijn heel veel mensen afgevallen. Vooral dus onze vrienden. We dachten dat het vrienden waren van onze zeilploeg. Daar hebben we bijna niemand meer van over. En dat Die konden het niet aan? Of? Nou, ik weet niet of dat het feit is dat ze het niet aankonden. Kijk, dat het natuurlijk heel bijzonder is en heel vreemd en ook heel confronterend is geweest. Dat kunnen we ons heel goed voorstellen. Zoveel jaar als Jan ben geweest en dan in ene, ja, dan is Jan een vrouw. En ja, dat is moeilijk te pruimen geweest. Ik dacht dat we echte vrienden waren. Als je 45 jaar met elkaar opgaat naar de wintersporten, zeilboten, elk vrij uurtje met elkaar optrekt en dan dit, dat kan ik nog steeds niet bevatten. Dan kan je wel denken van, waarom? Maar bel me dan erover. En dat heb ik ook ook gezegd, bel me. Ik ben uit de kast gekomen, help me alsjeblieft. Bel me, zodat je niet gaat roddelen. Maar van roddelen, dan krijg je allemaal narigheid. Nooit, in geen 2, 3 jaar 1 telefoontje gehad. Maar is dat dan angst? Of wat is dat dan? Ik denk het. Dat is ten eerste onwetendheid en dommigheid. Wij vinden het gewoon erg dom. Als je meer dan 40 jaar met elkaar bent omgegaan en dit vindt plaats, dan ga je je toch afvragen hoe komt dat en
Amas, dan hang je aan de telefoon van... wat is er in godsnaam met jullie gebeurd? Vertel eens. En dan zeg ik, nou, de koffie staat klaar, de borrel staat klaar. We praten erover en we willen begrip krijgen. En dat hebben we niet. Nee, en dat doet We hebben zeer. ons 2,5 jaar doodgezwegen. En als ik dan kom waar die anderen ook zijn, er zijn er figuren bij. Als ik dan zo ga staan, via een vie, draaien ze gewoon met hun rug naar me toe. En dan draai ik me om. Dat ik weer voor hem sta en dan draaien ze weer hun rug naar me toe. Ja, dat zijn vrienden van 5 jaar. Had je er veel moeite mee, Thea, om met haar in het begin de straat op te gaan? In het begin wel, ja. Ja? Ja, zeker wel. Liepen we minstens 5 meter achter elkaar. Ja, dat vond ik maar helemaal niks. Maar dat heeft niet lang geduurd, hoor. Nee. Hè, dat hooguit, nou, met weggaan misschien 3, 4 keer. En toen dacht ik gewoon bij mezelf, kom op Marie, geef hem een hand en laat zien dat je bij haar hoort. Zo. Heeft u een bejaardenpasje bij u voor de korting? Jawel. Wel even zien, anders gaat hij niet door. Want u ziet er nog zo jeugdig uit. Ik ken dat niet zo'n geloof. Dit zeg ik net. Dit zeg ik net, dit is wat voor mij. Maar ze vinden mij daar te jong voor eigenlijk. Ja. Kalmer, hè? Ja, fris. Ja. Dus hoor ik tegen, ga ik hier rechtsaf. Ja, Dan ga ik zo die kant om langs Jos en dan zit je straks bij Ben. oké. Nee, is te lang. Nee, is te lang. Hier is mijn taille. Maar ik geloof dat ik geloof dat ik zoiets heb. Is het klein? Wat kun jij nou doen? Ik kom je controleren. Oh, goed schat. Voordat je weer geld uitgeeft wat het verdwijnt. Kun je het zomers dragen, op het strand of zo? Op het strand. Ja, we gaan er niet vertellen dat we nou naar het strand willen, hè? Dat heb je nog nooit Dan ben gewild. ik op het strand en dan heb ik dit aan en dan heb ik een bikini eronder. Oh, wat gevoelig. Een klein rokje Zo eroverheen. klein, zo'n minietje. Oh, schat. Voor de bubbel. Niet voor de... Thea, Ja. ze houdt wel van sexy, hè? Ja, want ik zal je wel vertellen, al vriest het dat het kraakt. En dan zeg ik tegen de schat, trek nou lekker een panty aan. Nou, voor geen goud. Maar daar ook echt voor geen goud. Het is toch te gek dat je in je blote kont loopt als het zo koud is? Lekker warm aankleden. Moet je zien, een heel stuk bloot. Oeh. Ik mopper tegen je. Oh, lekker. Ja, dit is... je kan mopperen wat je wil, maar het geeft niks hoor. Het geeft helemaal niks. Oh, je moet nog een onderrok kunnen was gooien. En die dacht wel eens een keertje hoor. Maar delen jullie ook wel eens kleren? Nee. Ja, je tegenwoordig wel. Vroeger deed ik nooit. Ik heb nooit van haar kleren gedragen. Maar tegenwoordig, zegt ze, oh dit jasje van mij staat er beter bij. Dan zeg ik, laat maar aan. Wat dacht je dat hemdje wat ze aan hebt? Dat is wel van mij. Maar voor de rest geen onderbroekjes of geen... nou ja, BH'tjes natuurlijk logisch niet. Ik bedoel, hè. Dat, moet je eerst je blouse aandoen? Die moet er toch in? Oh ja. Hier. Zal ik je ringdubbel doen? De wie? Die gaan we doen. Bron is zoals ze is en ik ben zoals ik ben. En samen zijn we een koppel en zo kan het ook. Je weet, we zijn al heel lang bij elkaar en wij gaan niet uit elkaar. Tot de dood ons scheidt. Dan gaan we uit elkaar. Maar als ze nou 30 jaar geleden had gezegd van nou, ik wil vrouw worden. Ja, Wat had je dan gedaan? dan had ik gezegd, sorry schat. Jij gaat links en ik ga rechts. Ja, echt waar. Want ik bedoel, het is heel zwaar geweest. We hebben in 2005 een verschrikkelijk jaar gehad. En ik ben toch hetero? Ik ben toch geen pot?
of lesbisch. Ik ben een gezonde vrouw. Ja. Dan had ik echt gezegd, in alle vriendschap en goedheid hoor. We hadden elkaar blijven bezoeken en ik had ook met haar op stap gegaan. Maar ik had niet met haar verder geleefd. Want het is een totaal ander leven. Totaal ander leven. Het feit ligt daar. En we zijn al zo oud, moet je luisteren. Moet ik nou zeggen van dag? Want weet je wat het is? De basis. Het houden van. Weet je? Dat vind ik zo moeilijk vaak. En daarom kan ik ook nog vaak daarom volschieten. Het houden van is bij ons ontzettend belangrijk. En dat... Ik weet niet wat het is. Dat is... Ik ga door roeien naar buiten als ze er bijvoorbeeld wat zouden doen. Als er in de halve Maasteeg iets met de zou gebeuren, nou, ik sla hem hartstikke dood. Echt waar. Zie je, dan moet ik toch weer huilen, hè? Dat wou ik helemaal niet. Wat is dat nou voor een rare knoflook? Schat, ik ben geloof ik niet blij met je. Oh, dat vind ik heel erg. Wat Ik een denk dat, rare knoflook is dit. Altijd nog met jou. Ja, gezellig hè. Hoe zei ik het? Wat is daar niet goed aan dan? Nou, kijk, dat is die verse knoflook. En ik haal altijd mijn knoflook bij de Chinees. Daar heb je 2 soorten. En daar zit ook een mooie kern in. Oh, er zit geen kern in, Bronja. Ja, kernloos hè. En, Ja, kijk, ik weet ook niet wat ik met dat velletje moet doen. Het ruikt wel lekker, maar kijk als je iets nieuws hebt. Hé, kijk dan. Waar ben je? Ja, ik weet, er wel zitten zwarte puntjes, en heb je net gezegd. Ja, maar ik wil dat je het ziet. Ja, maar dan hoef Die ik niet te vuiligheid zien. en elk stukje kan ik een beetje uit gaan zoeken. Wat is het, Thea? Ah, vergeet me. Er zitten zwarte puntjes aan de bietjes. Je weet, je wordt bij die grootglutter altijd belazerd. Nou ja, goed, maar... Kijk dan goed. Maar ik weet ook dat er wat zwaait thuis, als ik thuis kom zonder bietjes. Ik ben het er niet mee eens. Nee, dat is jammer. Wordt weer van je lijst hier geschrapt, doe ik weer zelf. Goed, schat. Maar krijg je altijd zo op je kop als je iets verkeerds koopt? Nou, Ja. met zulke dingen wel, ja. Maar, dus, ik laat het langs mijn koude kleren afglijden. Ja, want geef geen moer. En wat moet ik daar nou mee? Niet? Het is het liefste wezen op aarde wat ik heb. Nou, dat mag zo lekker tegen mijn mopper dan ook. Dat mag best, dat geeft niks. Oh, wat is die mooi. Yummy, yummy. Thea, weet je eigenlijk nog de dag waarop Bronja jou vertelde dat ze vrouw wilde worden? Ja, nou, dat is een dag die zal ik mijn hele leven niet vergeten. Ja, ik ook niet. Dat was op zondag 23 januari 2005. Ja. Dat was bij onze allerbeste vrienden. En die waren met wintersport. En ik was daar in huis als poezemoes. Want ze hebben een hele leuke kat. En nou, Bronja die belde. En ik voelde dat er wat was. En toen zei ze van, ik kom vanmiddag gezellig naar je toe. Jij hebt de slok en ik neem gezellig de kaarsjes mee en wat nootjes. En dan steken we de open haardvuur aan. En dan, nou, dan zitten we gezellig een uurtje bij het open haardvuur. Ja, dus jij dacht, ik maak het heel gezellig en dan kom ik met de boodschap. Ja, nou, ja, nee, niet Nee, zo. niet Maar met de dat boodschappen, nee. dat is wel defect geweest eigenlijk. Zo is het gegaan. Ja, maar wat dacht jij, Thea? Nou, ik dacht gewoon niks op dat moment. Ik denk, oh heerlijk, gezellig, ze komt naar me toe. Ja, maar toen ze het vertelde. Oh, kind toch. Ja. Nou, dat was zo ongelooflijk heftig dat ik bij mezelf dacht, dit bestaat niet. Ja. Als we hier nou dieper op ingaan en nog heb ik die... Ja. Ik weet niet wat het is hoor, dat vind ik zoiets achterlijks, maar het is gewoon zo. Dat je dan weer vol schiet. Ja. Yummy, yummy. Thea, weet je eigenlijk nog de dag waarop Bronja jou vertelde dat ze vrouw wilde worden? Oh, kind toch. Ja. Nou, dat was zo ongelooflijk heftig dat ik bij mezelf dacht, dit bestaat niet. Ja.
Als we hier nou dieper op ingaan en nog heb ik die... Ja. Ik weet niet wat het is hoor, dat vind ik zoiets achterlijks, maar het is gewoon zo. Dat je dan weer vol schiet. Ja. Dat is zoiets... Het was zo ongelooflijk heftig en zo ongelooflijk onwaarschijnlijk. Maar ja, het was zo. Maar werd je kwaad of... Nee joh, nee helemaal niet. Boos, verwonderd, verbaasd. Maar je had toch wel je had al eerder gevoeld, schat, dat ik zo was. Maar je hebt niet gerealiseerd. Ja, maar je realiseert je toch niet dat echt zo is. Dat gebeurt bij een ander, dat gebeurt niet bij jezelf. En dat is het verschil. Ja. Ja. Het is een hele ongelooflijke, heftige periode geweest. Kijk, je gaat als vrouw denken, als vrouw fantaseren, tenminste over vrouw fantaseren enzovoort. Je gaat stiekem kleren kopen, je gaat stiekem met... Het wordt steeds erger. En ja, dan kom je toch op een moment wat je van tevoren helemaal niet kan inschatten. Dat je toch tegen moet gaan vertellen, je vrouw moet gaan vertellen. En dan... Ja, dan doe je dat en op een moment en dan is de teling geworpen eigenlijk. Ja. Natuurlijk verwacht je wel dat ze dat niet leuk zou vinden. Natuurlijk verwacht je zulke dingen, maar ja, het is onvermijdelijk gewoon. Nou, we gaan eten. Achteraf zijn een heleboel dingen te verklaren natuurlijk. Achteraf zegt ze, ja, door jouw galandheid, daarom ben ik met jou getrouwd. Met je voorkomendheid. En ja, achteraf had ik wel kunnen weten dat jij... Ze had niet dat macho gedrag. Nee. Weet je, van dat heeft ze nooit gehad. En die kleine attenties, een cadeautje en bloemen en meegaan als ik iets nieuws van kleding nodig had. Die kleine dingen die eigenlijk vrouwelijk zijn, die je van een man niet verwacht, althans niet van een macho. Dat komt wel, dat is niet belangrijk. Maar dat had ze dus al. En ja, dat... Ja. En daarom zeg ik of denk ik dat de schok toch minder was als iemand die dat niet had gedacht van de partner. Ja, mogelijk. Die schok heeft toch verzachtend gewerkt, die wetenschap. Zo, kijk eens hoe mooi, schat. Ja, heerlijk ziet u. Prachtig, hè? Ik zoek een paar cd'tjes waar ik van denk dat ik een liedje van ga maken. Ik moet nog eens die melodie beluisteren. En dan als ik de melodie heb uitgezocht, dan ga ik daar dus de lettergrepen van opnemen en opschrijven. Want als ik wat ga verzinnen in tekst, moeten er net zoveel lettergrepen zijn natuurlijk. Ja, dat was wat ik mij toen afvroeg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Zie je wel? Maar waarom reken je dat uit dan? Omdat het anders niet klopt met de melodie. En waar schrijf je dan zo al liedjes over, Bronje? Ja, wat er in me opkomt en wat ik wil. Kijk bijvoorbeeld, die hier liepen ze allemaal weg mee en zo op dit liedje wat ik nou heb. En dat was Jan en Alleman. Maar er was ook een liedje. Dat gaat over een transseksueel van achter de gordijnen. En dan zit hij dus zich op te maken achter de gordijnen. En dat greep me erg aan. En ik kon het ook niet draaien of ik moest ervan huilen. En toen dacht ik, ik wil ook wel zo'n liedje proberen te schrijven. Een beetje serieus liedje. En toen is het mijn leven geworden. Mijn leven was heel gewoon. Ik werkte braaf voor een loon. En ik wist niet wat mij zou gebeuren. Het kwam heel onverwacht, als een dief in de nacht. Ik begon iets bij mij te bespeuren. Wist toch niet hoe... Hoor ik jou nog mee zingen? Ja, heel zachtjes neur ik het mee. Want soms heb ik wel eens het idee
dat ze dan optreedt en dat ze dan de tekst kwijt is. En dan heb ik de tekst bij me en dan zing ik die tekst en dan pakt ze het weer op. En dan, maar dat zit alleen tussen mijn oren hoor, dat is dus niet het geval. Maar dat is gewoon leuk, maar ik ken natuurlijk al haar liedjes ook uit mijn hoofd. Geef mij dat mapje nou eventjes, lieve schat. Ja, Ja, het valt niet mee hoor. Ik bedoel, gaat altijd zo als ze aan het werk is. nee, ze doet het meestal alleen. Dan ben ik weg. Dan is het lekker rustig. En dan is ze ook geconcentreerd bezig. En als ze dat is, dan lukt het allemaal. Ja, maar dan moet ik ook al een paar dagen rust hebben hoor. Ik kan niet zo van bom. Nee, ik moet het echt. Het wordt ook een paar dagen van tevoren wordt het aangegeven. Moet je gaan boodschappen doen woensdag, weet je wel? Ja, maar dan zeg ik moet ja, dat je hoor, een schat. weekje weg bent. Ja. Er zijn overal 2 melodieën op. Dat is het liedje van de Lellebel, weet je wel? De Lellebel is waar ik heel graag kom. Daar word ik wel eens lam. Je vindt haar vlak bij het Rembrandtsplein in het hart van Amsterdam. En als je soms de weg niet weet, dan neem je maar de tram. Ben je hetero of een homo of een lesbo of een bravo? Want de mens al die deze kan, hier komt Jan en alle man. Hoe laat word je bij Paul verwacht vanavond, Bronje? Paul, ja, ik weet niet waar hij woont, maar ik weet niet waar hij woont precies, maar we worden om 7:30 bij Paul verwacht. En waarom gaan we daar naartoe? Omdat ik een visagistercursus heb aangeboden gekregen. Oh, wat leuk. Ja. Hallo. Hey Paul. Oh, meisjes. Ik zou 2 kussen van je krijgen. 1, 2. Dan zit ik nu onder de lippen stil. Je ziet er 2 pruiken in. 1 ratje, noemt hij dat. Dan gaan we straks even Je bekijken. ratje, je dode ratje heb je. Och, Maar dit zijn de mensen, wat een spulletjes die ik zo'n beetje... spulletjes. Er is een kleurtje, hier is een kleurtje wat ik altijd gebruik. Is dit kleurtje. Het is het enige kleurtje wat je gebruikt? Ja, om mijn ogen heen. Dat is nou juist het kleurtje wat ik niet ga gebruiken. Oké, nou ja, goed. Oh, wat een mooi setje. Ja, bij de Aldi. En dan gaan we het straks nog een keer doen en dan kun je zien wat het verschil is. Want er kunnen een paar dingen veranderd worden. Ik moet zeggen, je ziet er beeldschoon uit, altijd. Ja, dat weet je, is geld heet. Maar het kan veel Veel. karakteristieker. Oh, een doosje heb ik wel genoeg. Een doosje heeft ze wel genoeg. Het is nog een dure klant, hier hoor. moest dat gebeuren. Ja, als je dat prettig vindt, als je dat voor de spiegel doet, lijkt me Ja, prettig. oké. Jij hebt een foundation in een lichte kleur zelf. En die ga je zo onder je oog op het donkere randje, op die inham zou ik maar zeggen, verdelen. Zodat dat iets lichter wordt. Dus die lichte kleur foundation, die doe je gewoon met je pink of met het topje van je vinger zo onder je oog aanbrengen. En je ziet, nou glimt het niet meer. Vind je Bronja nou ook mooier? Nou, ik vind dat het echt wel wat begint te worden, ja. Ik denk als het straks klaar is, dat ik zeg, wauw, dit gaan we thuis oefenen. Nou, ik zeg tegen haar, ja, ze zegt, wat ziet er mooi in dit en dat. Ik zeg, ja, maar ik kan het allemaal niet meer onthouden. Ik weet niet hoe ik het morgen thuis moet doen, want dan ben ik het kwijt. Maar ja, ik zeg, dat moet jij onthouden voor mij. Dat is toch wat? Hoe kun je dat nou vergeten? Morgen hebben we niks op de agenda, dus morgen kunnen we oefenen. Heel dankjewel. Oh, kijk eens Ronald. wat lekker. dat Is dat een hartstikke Bassie? Proost hoor. Nee, maar ik heb maar 2 handen. Dat is maar goed, hè? Je hebt, ja. En maar 1 oog. Ach, wat mooi. Och, kind, toch, wat een verandering. Nou heb ik een contourtje gezet. Je krijgt een veel lichtere kleur lippenstift als dat je altijd hebt. Nou, dan wordt het Ach, een wat hele goede goed, breng. hé.
Ja, kijk maar eens even beeldschoon aan. Ik vind meer een dame zo. Nou, dat was nou toch ook de bedoeling? Ja. Je moet eruit zien als een vrouw. Niet er alleen op lijken, Nee. maar eruit zien als een vrouw. Zie je dat je ogen heel klein lijken? En nu lijken ze veel groter. Vind je het ook mooier, Bronja? Ja, ik vind het wel mooi. Ja. Ik vind het mooi. Ja. Dus je gaat het zo doen? Ik ga het zo proberen. Normaal krijg ik er kussen voor. Ja, toch. Alsjeblieft, schat.